Op de hele vaarwaai tussen de Lemmer en Delfziel ging het Aron het zien hier maar liefst 340 keer mis. Een haatoorzaak valt er net om te wijzen, maar er zijn wel sterke aanwijzingen. Wat ons opvalt is dat het overgrote deel wel door menselijk handelen is gebeurd. Zowel aan boord van de schepen als bij de bediening. Betekent ik dat je bij die mensen wijzen moet als je het oplossen willen? Ja, dat gaan we ook doen. We gaan met de binnenvaartorganisaties aan de slag om betere informatievoorziening van en naar de schepen te krijgen. En met de recreatievaart om te zorgen dat ze gebruik maken van de alternatieve vaarwegen en niet meer over de vaarweg Lemmer-Delfzijl gaan varen. Dus net meer mooie bootjes op het Prinses Margrietkanaal. Op volle lange wordt bezocht om beroeps- en recreatieveert uit elkaar te hellen. Dit keer mat dat slagje. Nou, we willen ons in ieder geval richten op de verhuurvloot. De verhuurders gaan we benaderen en we gaan samen met de provincie Friesland in ieder geval op Boot Holland aan de slag om mensen attent te maken op de aantrekkelijke recreatieroutes. Het linnige gedrag van de skippers met verhorie, ik het kanaal en de bregen weer ompakt. De skippen word ik hield iets grutter, als zei dat ik net alles. Nee, wat ons opviel is dat het niet de nieuwste en de grootste schepen zijn die de ongevallen veroorzaken. Het is net de categorie daaronder. En er zijn alweer grotere schepen in aantocht en daar kijken we ook naar of dat gaat passen.